hopi joven na Corsauco está buscando trabalho. Nossa papicu Tiny Preciosa está trabalhando riba projeto para dar mais jovens na Corsauco trabalho. Tiny, bom dia. O que está o projeto de Insera? Bom dia, Nabo, e bom dia, Natures. Não está seguindo por seu Facebook de Extra e projeto maneira babisa para dar uma jovem chance para tra. O projeto, seu nome está Care for You. Nós está para jovem que está baiando a escola e está buscando job. E também não está na casa sem nada de assim. Então, que está com nós também lança nos online plataforma para nós jovem por para doar de trabalho por mira tu jovem no seu perfil e também pode dar uma referência com a jovem a presta qual que nós tem hobby importante para você motivar o jovem naturalmente nós de nós parte tá duna guia de motivação guia de trabalho para desenvolvimento para nós tem importante para nós jovem por e guia aqui já não tem visão para que é uma miqueta aqui 5 anos então você sabendo que nos isla a passa de período difícil e a isla nos mundo completo passa nós não queda para aí não pero nós que sali fora de dia e sali de maneira positiva dando jovem a oportunidade e também motivando na que não para que tu na costa não por abaixo bem escubo o que quizás bonota na escola ou portar bota bem na escola pero situação de casta farfelo nós tem pagiabo palagabo por haya seja job maneira uma visa demanda ou trabalho de modo que por essa qualidade de vida como jovem E arriba no futuro. Naturalmente. E que tipo de trabalho você está oferecendo? Bom, nós atualmente nós está para abrir para tour dono de trabalho que tem trabalho com nanti e não por mirar com nós jovem tem perfil que tá match com o qual que não está buscando e esse também tá bom para nossa papel que jovem caba nós arriba sua motivação que no momento que vai em gesprek tá o qual que netamente bota buscando o bohanha op gesprek e também nós temos a área de limpeza, cuida de grande na casa, guia turístico, e nós está seguindo assim nosso huiswerk para nós ganhar mais e mais culpa de trabalho, de modo que nós está seguro que se arriba nós dushi isla, para nós ter uma isla toca caminhar, nós ouvem na cuta e futuro de manhã está fazendo bom trabalho, virando algo de comunidade. 2 de abril was dan tabati dia abrir para jovem por vir para buscar informação, inscrever. Tabati hobby interesse? Hobby interesse, nós está assim essa aqui 3 dias e não dia maneira nós avisa, para ribe promedia nós 28 jovem e estava tão tiki actis, pero a mim junto com meu colega a só toch de prestar atenção, escuta toma informação e bisa ok, nós temos aqui que é pendiente, porque naturalmente nós temos feedback no momento que nós está claro com a online plataforma, de modo que nós mira com um portfólio lo baita em build, e nós sabemos que nós temos mais intake naturalmente, então é agora aqui é para fim de luna aqui que está para nós lançamos nossa online plataforma e seguro que se jovem não lo por começar a banhar coisa de assim você nós lo soro para passa. E a plataforma você está trabalhando com Smart Outsourcing? Correto, sim, nós estamos trabalhando com Smart, nós estamos mais contentos que nós tenhamos suporte de não aquele de projeto mirando que nós também que tem algo para nós jovens por ter melhor futuro ou melhor vida e não seguro que se está trabalhando mais dormir riba é parte de online plataforma e para estar bom apresentar para duidelijk tanto para o jovem e é uma que está buscando trabalho que é dono de trabalho e também maneira mabisa que essa são yuko que para bem cuidar sua mama na casa para subir e mira ei você me tá book é jovem aqui para por entrar na casa. En we gaan verder met Bouke Born van Smart OBC. We hebben net uitleg gekregen over hoe Care for You werkt. Jongeren aan het werk helpen. Dat lijkt me een heel mooi doel om mee samen te werken. Dat is erg leuk. Ja, het is een mooi project. Voor onze jonge medewerkers ook erg leuk om te doen. Dus dat is een goed voordeel. En wat doen jullie precies? Wij designen en programmeren in dit geval het platform. En daarna zullen we het onderhouden.
zorgen dat het up and running blijft Ja. voor dit project. En daarnaast helpen we Tiny waar mogelijk met contacten, met ideeën, met promotie. Dat is mooi, want de bedoeling is dat zowel werkgevers als werkzoekende jongeren op die website, op dat platform terecht kunnen. Jongeren moeten een zo goed mogelijk cv, referenties en dergelijke. Ja. En voor werkgevers wordt het heel duidelijk om te kijken van nou, wie is er, wie kan ik benaderen? Ja, het moet echt een combinatie worden tussen niet alleen dat je je cv promoot, maar dat je jezelf promoot. Dus dat wordt wel een uitdaging, want uiteindelijk op een website zie je natuurlijk alleen maar de gegevens. Ja. Daar komt bij dat Tiny gaat dus met mensen in gesprek en zorgen dat het dus waargemaakt wordt. Ze kunnen dus ook mensen koppelen op niet feitelijke gegevens, zou ik maar zeggen. Nou, daar kunnen wij als IT'ers natuurlijk niet zo heel veel aan doen. Maar wij kunnen er wel voor zorgen dat mensen goed mogelijk voor de dag komen. En we zullen daar ook in blijven ontwikkelen. Dat het dus steeds een up-to-date website blijft. Dus dat we kijken van nou, wat is er nou nodig? Op welke manier kunnen de jongeren zich zo presenteren dat je zonder een gigantisch cv-verleden toch jezelf als een ervaren, interessante kandidaat neer kan gaan zetten. Want dat is het precies. Hè? Je bent zelf werkgever. Je weet het ook. Werkgevers zoeken naar iemand die jong is, veel ervaring heeft, altijd kan. Ja, precies. En niet te veel eisen aan het salaris stelt. Ja. Nee, dat is een beetje... Daar doen we lacherig over, maar dat is natuurlijk vaak wel een probleem. Het is een probleem. En de grap is uiteindelijk vinden we dan niemand die aan het profiel voldoet. Hè? Ja. En we is dan generaal natuurlijk. Hè? Maar, en dan gaan we uiteindelijk dus mensen uit het buitenland halen om die moeilijk in te vullen plaatsen te vullen. Terwijl we wat mij betreft moeten werken aan dat jongeren dus gewoon toekomst en perspectief krijgen. En dus kunnen groeien naar zo'n baan toe, zodat we dus ook gewoon meer mensen hier beschikbaar hebben. En ook wat ervaring hebben voordat ze weer verder gaan. Ja, en de grap is ook, in dit verhaal krijg je dus jongere ervaring zonder heel specifieke opleiding bijvoorbeeld, of heel specifieke werkervaring op te doen. Want als jij heel goed op iemand past en verantwoordelijkheid toont, en dat is zeg maar vastgelegd in dit geval, want dat is wat er gaat gebeuren, dan heb je dus een vaardigheid die bewezen is, die dus op papier staat, waar mensen zeggen, dat kan jij. Zonder dat je dat dus in werk hebt laten zien. Dus als je bijvoorbeeld bij iemand thuis oppast en later op een administratieve job gaat zitten, heb je dus wel bewezen een stuk ervaring te laten zien. En dat is ook belangrijk van dat platform, dat het zeg maar opgebouwd wordt. Ja, dat je dus zonder dat je dus specifiek al in de juiste richting aan het werk bent, dat je dus toch een ervaring opbouwt en dus een mooie cv hebt. En die kans dus ook krijgt om jezelf te presenteren. Is de platform, is het website al beschikbaar om te bekijken? Nog niet helemaal, we werken er heel hard aan. Dus we gaan zo snel mogelijk met de eerste pagina live. En daarna volgen alle updates in de komende weken. Dus we zullen er aandacht aan besteden. Komende week verwachten we live te gaan.